Deze week zagen we dat kabinet Pisas een voormalige bordeel heeft gekocht met belastingbetaalersgeld. Vind je dit een goed voorbeeld van een goed bestuur? Nou, het is aan de regering van Curaçao om te bepalen waar ze hun middelen in investeren. De regering heeft aangegeven dat ze dit een belangrijke stap vinden, dus ik laat dat graag aan de regering van Curaçao. En over de troonrede zei majesteit koning Willem-Alexander dat de regering van Nederland samen met de regeringen van de Curaçao, Aruba en Sint Maarten moet voorzorgen voor een goed bestuur, een onduidelijkheid van bestuur. Nou, hoe zit dit daarin? Nou, dat vind ik ook een heel erg belangrijk thema, uiteraard. De koning spreekt deze troonrede uit namens de regering en daar ben ik onderdeel van. Hij heeft een aantal dingen gezegd. We horen bij elkaar, we zijn één koninkrijk. En dat geeft ons beide rechten en verplichtingen. En één daarvan is natuurlijk ook dat we zorgen dat er economische groei ontstaat. Daar heeft de koning ook iets over gezegd. Maar ook dat we zorgen voor een goed bestuur. Dat moeten wij hier in Nederland doen. Maar dat is ook van belang in de landen. Dus dat betekent dat we bijvoorbeeld heel hard blijven werken aan die hervormingen. Waar we met elkaar afspraken over hebben gemaakt als onderdeel van die onderlinge regeling. Bijvoorbeeld het verbeteren van het belastingstelsel, het verminderen van de kosten van het openbaar bestuur, investeren in onderwijs, in gezondheid, zorg enzovoort enzovoort. En dat blijft wat mij betreft ook een ontzettend belangrijk thema. Want uiteindelijk wordt het leven van de Arubanen en ook van de mensen op de andere eilanden alleen maar beter wanneer er sprake is van economische groei, goede investeringen in onderwijs, goede investeringen in gezondheidszorg, zodat iedereen ook alle kansen heeft om zich zo maximaal mogelijk te ontplooien.